belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Curaçaose regering gaat niet het omzetbelastingtarief, beter bekend als OB, verhogen van 6 naar 7%. Dit stond nog wel vermeld in het regeerakkoord van het kabinet Pisas 2. Minister van Financiën, Javier Silvania, legde gisteren uit dat onder meer vanwege COVID de prijzen van containers wereldwijd enorm zijn gestegen. Daardoor zijn veel producten op dit moment veel duurder. Volgens de minister is daarmee de koopkracht van de Curaçaose bevolking flink achteruit gegaan. Hij noemt het dan ook voortschrijdend inzicht om het OB-tarief niet te verhogen. Oppositiepartij MAN is blij met de beslissing van de Curaçaose overheid om de OB niet van 6 naar 7% te verhogen. Dat heeft Giselle McWilliam, parlementariër namens de Blauwe Partij, gezegd. Vorige week stelde de partij MAN tijdens een persconferentie al dat een verhoging van het OB-tarief enorme gevolgen zou hebben voor de koopkracht van de bevolking. McWilliam zegt dat de regering de beslissing heeft genomen onder pressie van de oppositie. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te setor de noite para turno serviço of patrão cita. Se você traz cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na é momento como te comini abo. Ondernemers in Punda betreuren de beslissing van de overheid om het ministerie van SOAW te verplaatsen naar het WTC. Er werken meer dan 100 ambtenaren bij het ministerie en dagelijks komen er honderden bezoekers bij het ministerie. Het vertrek van het SOAW betekent dan ook veel minder publiek in de stad en dat is nadelig voor de winkeliers. Het multidisciplinaire team heeft gisteren opgetreden bij een studentenfeest op Mambo. De organisatoren hadden een deel van het strand afgezet met drankhekken en daarbinnen vierden ze feest met onder meer een DJ. Maar de organisatoren hadden geen vergunning hiervoor aangevraagd en daarom moesten de dranghekken weg. Het feest kon daarna doorgang vinden, wel met inachtneming van de coronamaatregelen. De chauffeur die afgelopen zondag betrokken was bij een auto-ongeluk op de Schottegatweg Oost is uiteindelijk aan zijn verwondingen overleden. Dat meldt de Extra vandaag. Het is de 7e verkeersdode van dit jaar. Het gaat om een 27-jarige man die om nog onbekende redenen de macht over het stuur verloor en met zijn auto tegen de muur bij Banco di Caribe aanreed. Het gaat goed met het toerisme op Curaçao. In oktober werd voor het eerst sinds het begin van de coronapandemie weer een record aantal toeristen verwelkomd. In november was het heel druk qua cruise-toerisme en de Extra meldt vandaag dat ook in december er bijna dagelijks 1 of meerdere cruiseschepen zullen aanmeren op Curaçao. Wat betekent veel bezoekers voor de binnenstad en de rest van het eiland.
Er wordt deze week stilgestaan bij het feit dat Curaçao 50 jaar vrouwelijke agenten kent. Hiervoor was gisteren een heilige dienst in de kathedraal van Pieter Maai. In 1971 stuurde Curaçao 12 vrouwelijke kandidaten naar de politieacademie in Nederland. Er hadden meer dan 600 vrouwen voor de functie gesolliciteerd. In 1973 kwamen de vrouwen terug en vanaf dat moment zag Curaçao ook vrouwelijke agenten op straat. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.